In 2016 zijn we met het Yep for Europe project begonnen. Dat is een samenwerking met Telecentres Europe. Dat is de overkoepelende organisatie die het project organiseert. Daarin hebben we de partners Telecentar uit Kroatië en ELTAP van Barcelona. Ook telecenters die met jongeren werken rond mediawijsheid, net zoals wij doen. In juli zijn we met 8 Brusselse jongeren naar Kroatië geweest. Zijn we in Zagreb een week verbleven met jongeren uit Barcelona, die meegekomen zijn met het telecenter uit Barcelona, uiteraard, en enkele jongeren uit Kroatië. Het thema was gelinkt aan de huidige vluchtelingencrisis in Europa. Dus het was voor ons belangrijk om de jongeren in contact te brengen met mensen die die het meegemaakt hebben, die naar Europa zijn gevlucht, als ook mensen uit Europa die nu die mensen opvangen, die vrijwilliger zijn bij het Rode Kruis en die dus ook wel iets te vertellen hebben over wat de situatie op dit moment is in Europa. Het was niet enkel alleen dat, het was ook interessant om verschillende meningen en visies te ontdekken van ook jongeren uit heel Europa. Dus de jongeren uit Brussel kenden elkaar niet. Dat alleen al was interessant. Ze hebben elkaar leren kennen in enkele sessies voorgaand we naar Kroatië zijn gegaan. De jongeren van Spanje kennen elkaar wel, maar de groepen apart kennen elkaar natuurlijk ook niet. Dus plots zet je iets van een dikke 20-tal jongeren samen en dat worden beste vrienden in een week tijd. En die leven mee en die zijn rond dat thema dan bezig. Dat was zeer indrukwekkend. Terug in België hebben wij eigenlijk een themaavond georganiseerd om ons project eigenlijk voor te stellen. En ook om onze resultaten voor te stellen aan familie en vrienden en aan een breder publiek. Ik vond dat super om te zien hoeveel mensen dat daar aanwezig waren. Ik was er echt van overdonderd. Het heeft mijzelf, alhoewel dat je bij mij dan niet ziet, wel een beetje stress bezorgd. Maar opnieuw, ik was enorm trots om te zien dat alle jongeren dat eigenlijk heel goed gedaan hebben. Ik vond het een zeer interessante avond. Ik vond het was een gemengde groep, ook al in Brussel, die vertrok om ginder met andere jongeren, vluchtelingenjongeren, kennis te maken. Ik denk dat ook voor die groep zelf het interessant was om elkaar te leren kennen. Dus dat was ook al sterk dat er een gemengde groep van hieruit naar ginder vertrok. J'ai participé à ce projet parce que je voulais être face à la réalité et ne plus être derrière les écrans et directement être au contact de ces gens et de ce qu'ils vivaient clairement et aussi de voir ce que l'État déployait pour ces gens-là et pour les aider à sortir de cette situation. Mes attentes étaient de rencontrer d'autres personnes et aussi de découvrir d'autres cultures. Mijn bedoeling was, ik vond het eigenlijk toen ik het project leerde kennen een unieke kans om vluchtelingen te leren kennen. Omdat ik in mijn dagdagelijkse omgeving niet veel in contact kom met vluchtelingen. En ik dacht, ik wil eigenlijk wel eens meer weten over die problematiek en echt mensen op het terrein leren kennen. Je voulais voir d'autres réfugiés, être plus proche d'eux, voir comment c'est vraiment. Parce qu'on entend tellement parler, mais on n'est jamais très proche d'eux. On ne voit pas les choses de près. Et voilà, je voulais vraiment y aller pour parler aux réfugiés, entendre ce qu'ils avaient à dire et partager autour de moi, dans des blogs et voilà, dans des interviews aussi, ce qu'ils pensaient et leur quotidien. J'ai signé pour Yep for Europe pour en savoir plus sur les immigrés et l'immigration. Je voulais voir les immigrés de mes propres yeux et les interviewer. Bij Yep for Europe heb ik iets van een 24, als ik het juist heb, nieuwe jongeren leren kennen. Ik heb ze allemaal begeleid in een Digital Story project. Ik weet uit mijn ervaring van bij Max dat jongeren zichzelf altijd onderschatten, zeker als het over zoiets gaat. Wij gaan altijd binnen in zo'n klas en wij weten dat er altijd interessante dingen gaan uitkomen. Le fait d'avoir participé à cette expérience m'a permis d'ouvrir les yeux
de voir une autre réalité et de me rendre compte que, en fait, oui, j'ai beaucoup de chance d'avoir la vie que j'ai aujourd'hui. Et je pense qu'à partir Enfin, je vois la vie autrement parce qu'on se plaint tout le temps pour rien. Oui, ça a eu un impact et je sais que ça va... qu'au quotidien, je réalise que j'ai de la chance. Ja, ik heb enorm veel bijgeleerd. Ik ben ook heel dankbaar dat ik een aantal vluchtelingen heb mogen leren kennen. Maar ook een aantal jongens van hier in de buurt die ik beter heb leren kennen. Maar ook zeker de jongeren uit Barcelona. Door de discussies die we gevoerd hebben, heb ik ook de indruk dat zowel ik van hen geleerd heb als zij van mij. En ik merk ook gewoon dat elke verhaal van die mensen dat mij verteld is geweest, dat heeft mij geraakt, dat heeft mij wel een andere mens gemaakt. Ce projet a un tout petit peu changé ma vie, car cela m'a permis de plus m'ouvrir aux autres personnes et aussi à d'autres cultures. En participant à Yep for Europe, ça m'a donné encore plus envie de travailler avec les réfugiés. En tout cas, ça m'a donné plus envie de me rapprocher d'eux et de les aider d'une simple manière. Yep for Europe m'a permis aussi d'avoir un autre point de vue des réfugiés. Ça m'a vraiment changé. Ça nous permet ce projet nous permet d'être plus ouverts et d'avoir un autre point de vue et pas celui que les médias veulent nous montrer tout simplement. Donc oui, Yep for Europe m'a vraiment permis d'avoir un autre point de vue et d'être beaucoup plus ouvert, que ce soit culturellement ou bien amicalement. Ce projet m'a beaucoup influencé. Maintenant, je regarde les immigrés autrement. J'ai vu que les immigrés ont une vie difficile et que les pays d'Europe ne veulent pas d'eux. Het was wel een van de heftigste Digital Story projecten die ik al gedaan heb. In die zin dat er heel veel persoonlijke verhalen zijn verteld over een thema die dicht bij de jongeren ligt. We doen dat altijd wel, maar ook om jongeren te ontmoeten uit Kroatië bijvoorbeeld, die de oorlog daar nog mee hebben gemaakt. In Spanje, hun ouders die nog herinneringen hebben aan de burgeroorlogen en zo. Is zeer confronterend geweest. In die zin heb ik vooral op dat vlak bijgeleerd over hoe zij naar de wereld kijken en dat heeft me wel verrast. Et le moment que j'ai préféré, c'est le moment où on était tous en cercle et qu'on se racontait les histoires de réfugiés. D'ailleurs, on a choisi une des histoires qu'on a racontées pour notre Digital Story. Et ça, c'était le moment le plus émotionnel et le plus fort et que j'ai vraiment préféré. C'était un moment d'échange. Een meisje vertelde, Pretty denk ik, die vertelde een heel persoonlijk verhaal over haar geschiedenis van haar eigen familie hier. Ook Hanna die vertelde het verhaal van een vluchtelingenjongen die ze zelf gingen opnemen in hun eigen gezinnen, waar dat dan toch niet zo goed is gelopen. Dus dat waren voor mij toch twee sterke verhalen, omdat dat toch heel sterke eigen persoonlijke levenservaringen waren, dat ze eigenlijk konden ook terugleggen of leggen op hetgeen wat ze ginder hadden gehoord. Le moment qui m'a plus marqué, c'était le jour de mon anniversaire. Car j'étais avec un groupe de personnes que je connaissais que depuis 5 jours. Mais le moment était vraiment précieux pour moi, car c'était merveilleux de savoir qu'on peut s'amuser même avec des personnes qu'on ne connaît pas très bien. Et ça peut même aboutir à des amitiés très profondes. Et aujourd'hui, ils sont encore mes amis. Alors moi, le moment qui m'a le plus marqué là-bas, c'était le premier jour. Le premier jour, on se connaissait à peine, on était tous timides de se parler et on a tout de suite établi un contact, on s'est déjà dit bonjour, on a fait connaissance, ouais, on a tout de suite accroché parce que juste après, on était tous rassemblés autour d'un cercle et on avait apporté à manger, on mangeait ensemble, on parlait, on se racontait même des blagues. Je me rappelle que j'avais raconté une blague en espagnol et eux racontaient en français. Donc on voulait vraiment établir un vrai contact, un contact solide entre nous. Donc oui, c'est pour moi l'un des meilleurs souvenirs à Zagreb. C'était vraiment bien. J'ai su apprendre plus sur les immigrés. En ik vond het toch wel fijn om met de organisatie, Max, hier in de wijk dat project te kunnen voorstellen aan familie en vrienden en buurtbewoners en geïnteresseerden. Dat we zien dat we met dit project wel echt iets gedaan hebben, dat we echt iets verwezenlijkt hebben en dat we proberen onze boodschap daar ronduit te dragen. En onze dingen die we geleerd hebben, dat dat niet alleen stopt bij naar Zagreb te gaan en terug te komen, maar dat project eigenlijk blijft leven. En dat is eigenlijk wel
iets belangrijk voor mij. En dat vond ik heel fijn dat ik daarin heb kunnen bijdragen. Daar ben ik heel trots op. Nu het project ook op zijn einde loopt, kan ik er met heel veel plezier naar terugkijken. Het was een zeer intense week in Kroatië. De weken die erna waren bijna al even intens. Het was wel zeer, zeer verrijkend en zeer, zeer leuk. Ik heb een paar heel toffe mensen leren kennen. Ik heb mezelf ook beter leren kennen. Het was ook zo actueel dat ik heb er ook gewoon over het thema zoveel over bijgeleerd. En om dan ook die kennis direct te delen met een jongere generatie is zeer, zeer, zeer boeiend. En ik ben heel blij dat ik deel kon zijn van dit project. Merci Yep for Europe.